Manneke, hup, sasa. Jij bent nog zo jong als de rest. Je hoort er nog bij, nee, van zo lustig en blij. De oudjes die doen het nog best. Al zo'n de 60er, 70er jaren zong vanuit de Harkema een geheime stuurder over het hele land. De stille genieter. Nederlandse en Friese muziek. Of verziek. Of samma. En geestelijke muziek. En alles wie in handen van Gweitsen de Haan van de Harkema. Maar die wordt net onsprutten als de Haan hier. Ze zegt al hier, ha, de stille genieter. Zoals hij die hier vroeger een zender. En ja, dat vond je toen een beetje mooi. En dus hij die vroeger werd een geheime zender wijstappen, dat moest geheim blijven. Ja, zij hiet het, geheime stuurder. Ja, geheime stuurder. De gordijnen moesten dicht, de lichten moesten uit. En dan zitten er de zenden. Plaatsjes draaien, ja, dat weer nog bakkelieten. Maar toen was ik een jonkje en dan moest ik jongs. Ik was al 8 jaar week. En dat zie je. Maar dan moest ik wel bij de wei staan. Alle politie er gewoon komen. Hier werd het groter. Hier komen dan in een wegenbouw. En dan, ja, iedereen gaat mij mee. In een auto en die had toevallig een arbeider en die had ik een geheime zender. Nou, hij zei, dat is wat, zei hij. Ik zei, wat? Hij zei, er waren piraten en jongen die zei. Die willen me naar eens naar een potja. Die jaren me naar eens. Nou, ik zei, dan was een keer bij mij komen te zenden. nou, ik zei, maar hoe maar dat? Wat buis, met attentie erin. Nou, zender hier ons lutten. En weer op hier. Wie dit hoort wij. Maar we kregen geen rapport van die beide mannen. Wat is een rapport? Een rapportje, ja, je wilt terugkomen. Ja. Je roept, ik ben de Stockholm. Ja. En Jo ben de Stille Genieter. Ja. Jo zei ze me, Stockholm ga je een beetje ontvangen. Oké, dus een soort... Maar je jaren maar wat. Een soort 27 MC. Ja, wat deed ik ze. Toen ben ik met de trammerke begonnen. En toen zit ik over de hele radio hier natuurlijk. En toen kon ze die samen uit Holland net meer ontvangen. Nee. En toen zijn die Stille Genieter, die moest maar even met de baan gaan. Dan moet ik me uitschrijven, anders zonder we hem daar langskomen. Ja, toen ontvangen we hem weer op. Ik zei, ik moet een goede zender hebben, maar ik zei, dan wil ik hem sterker er hebben hier. Ja, dat kon net. Waarom? Nou, dan wil ik hun eruit drukken. Dus ik word de sterkste dan wel. Maar dat kon net. Dat is een soort sport of zo? Ja. Elkaar voordrukken. Dus... Ja, als je een DX bent, dat hoort in een rapportje. En die had 50%. Je zit wel een brood. Dan wil Laura 80% hebben. Ja, maar dan moet hij eerst een zender hebben. Dan gaan we even naar mijn bouwen, naar 7 uur. Dat is een Philips. Nou, vrijdag ben we heen gegaan. Witse zei Jimmy, ik zei, nou, we vragen er nou wel zo. Toen zei best toen die piraat die alle dag en nacht muziek draait. De hele dagen muziek draait. Ik zei, ja. Ik zei, ik draai altijd muziek, praten ook net. Alleen muziek draaien. Nou, zei dan. Zullen we zelf wel een mooi zender voor die bouwen. Dat is hoorbaar in Brabant. Ja, ik ben zei mij opmerken, ik ben de sterkste piraat. Dat is in Radio Vrij Magazine. En dat ben in Duitsland. De sterkste piraat uit Nederland. Weer de Stille Genieter uit Harkema. Vertel mij eens nou eens, wat is zo'n stuurder? Hoe zit dat in elkaar? Ken je dat zelf? Jawel, we kennen wel snel hoe dat stuurt. Ja, best wel. We kennen wel even zien hoe dat werkt. Dan gaan we hier daar. Dan komen we in een compartiment met het al in badden. Ja, weer een productbeurs. Maar ja, het is ergens begonnen. Een beetje daar. Ja. Hier has de studio van de Stille Genieter. Ja. Een kabeltje naar boeten. Dan zetten we de zender boeten. Ja, over net in Oosa. Ja. Nou, dan draait het hier. Ja. Dan kunnen we hier gewoon zetten. Bro. Ja, oké. Dus hier de studio, maar dit is net verbinden. Dat ene kabeltje in de boeten, dat is verbinden. Ja, maar dan gaat naar de zender daar. Ja. Maar zoals wat die zender is, want dit is natuurlijk al meugend wat hier al hier zit. Ja. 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 Dus ja, ik maar het 6 jaar. Daar is hier nog een telefoon. Ja. Daar is hier nog een pick-up. Ja. Nou, daar is een cd-speler derde. Ja. Nou,
de verzoekjes kwamen daar binnen, uit Hoeswij, hierheen, kaartje. Toen ben ik naar vinyl-singles, hè. Ja. Want ik, een wereldsingles. Dus ik moest elke single laten die er weer. Ja. Ja. Constant moest ik draaien, ik op een boom. Ja. Nou, dan liep hem, mijn bandrecorder, ik moest steken. Nou, die liegen gewoon draaien. Ja, ja. Dus de hoorden net bieden werden. Daar zit 24 cd's in. En dat deed ik nou de laatste jaren niet altijd. Ja. Die liegen gewoon draaien. Ja. Dus dan doe ik er 24 in. En dan leg ik hem bij draaien en pak die er nog. De Haan had willen aan het geheime sturen, mooie platen draaien. Maar de dubbele willen ziet benammen in de keren dat de politie kwam. Piraten, wienen en binnen verbinden. Dus zit zijn leven vol zulke verhaal. Maar eerst hier krijg aan dat, wie een versterker op dezelfde kleur. Die lust ik eruit. Ik keur hem naar de door. Ik zeg, je bent maar weg. Ik zei, je hebt hem Sander. Ik zei, pak maar op. Zei ik zo. Maar ze gaan gelijk voor, ze pakken dat ding op en ze gaan voor die politie. Toen moest ik verder, maar toen werd het net een Sander, toen werd het een versterker. Een versterker, ja. En toen werd het vrijspraak. Ja. Dus later had ik dat gewoon gewijde programma gedaan, Sneden Midjes. Toen ben ik ook Sneden Midjes altijd achter horen. Nou, dat had ik een goede naam mee gekregen. En dat deed ik mijn plezier, maar dat werd ik echt heel waardeerd. Want de meesten bellen die dan ik in de weekend, dat het hun zaken goed deden. Nou ja, en ik stier zelf ook wel achter die muziek. Christelijke muziek wel, maar dan wel plaatsjes een muziek, teksten die ik begreep. Ja. Ik moet geen koren na, maar ik zou net verstaan kan en dat wordt net goed snap. Nee. Ik moet, De host van Nederlands en Fries. ja, Engelstalig, daar heb ik wat van, dan uit de jaren 60. Ja. Maar ja, Hello Mary Lou en dat soort, Hello Josephine, dat soort plaatsjes, dat vind ik wel leuk, imiteerd. Ja. Maar dat horen, dat hele wezen er ook net. Het is Joden, daar boem, boem, boem en tegen best. De plaatjes gaan natuurlijk eronder voor iedereen en ook niemand uitgezonderd. Even jij, hè? Ja. Zo, de mooie vinger nemen we er ook onder terug. Waarom? Nou ja, als ik hieronder zie. Maar dat weer de jaren op de radio. Ja, zo, ja, snap ik wel. Ja. Hoor hem. Nou, doe ik hem even wat zachter. Maar dit stukje jerk, dan ried ik op een keer lawaai. Nee, Grote Gast. Ik dacht, wat een donder mooi plaatsje. Ik dacht, wist je wat? Die ging ik achterom. Ik ging pikken vellenbaan. Nou, ik ga achterom en blijf boven van Saaien. Ja, nou, hij zei, nou, dan brengen we die uitgewijs. Even zien. Oh. Verkeerde snelheid. Zo, dat is net goed. Nou, pak hem aan. Zulke bladen. Nou, dat praat ik weer. Nou, het volgende plaatsje ging ik speciaal even draaien voor Ilko Lok. Zo, wist ik me zelf maar, hè. Zeg nou, alles werkzaam vroeger. Dus dat praat ik. Alles wat leven, doet er nog zien. Zo. Die bracht ik toen ook al uit. In de lente bij de Zwedig zit een hoesje. Ja, maar die ken ik nog wel. Ja. Op het hiem der waterkraan en weer een der. Dus dan moest ik gewoon kondigen. Als dit mijn linker op haar ontleert. Dus ik pakte de microfoon. Ik zei, maar dan zoek ik wel weten wat er van Titia uit de op te komen is. Dus de mensen in grauw al je rode dik. Dus dan stel ik niet dat eruit in plaatsje weg. Dus die bedrijf bij Omroep Friesland. En dan was dan hij bellen. Dus die bellen. Nou, ik zei, wat er met Titia gebeurt. Toen zei ze. En wat er van uit de op te komen is. Nou, dan was in 82 ongereden door een auto. En had ze een raar ongeluk gewoon, had ze al in het ziekenhuis liggen. En toen zouden we graag een keer weer wat doen willen. Nou, later heb ik nou een mooi singeltje maar uitgebracht. Maar zo, dat ben eigenlijk de origineel. Ja. De Friese famkes. Ja. En denk dan neem je een kiekse wat je
Zij had ieders dag zijn offer van mijn omen. Nu ben ik daar weer. Nee, dat is net de kerst. De ruisheidverhouding. Dit soort. Hup, manneke, hup, sa, sa. Ik ken het vest gewoon, maar ik weet net, ik ga dit nog nooit jet. Nee. Nee, mooi hè? Dan heb je wat mooi. Hup, sa, sa. Dat doet vast en zeker die je jou niet na. Nou, dat is nou piraten. Hup, sa, sa. Wat is het geheim van de stille genieter? Geheim had ik net. Want ik ben altijd rieperlijk geweest. Alles wat ik doe vind ik mooi. Dus ja, de plaatsje hebben we gebracht, Geheim van de stille genieter. Daar heb ik mij op televisie geweest. Met deze Sint Bernard. Met de specials in 7 uur. In Sonja Goed Nieuws Show. Daar ga ik direct nog wel lezen. En dan staan de politie bij mij in huis. Ja. Om het spul in beslag te nemen. Hè? Wie zit alles in de phone. Maar die Sint Bernard, die zit met die zender op het loon te zenden. Dus, maar op lijst, dan staat dat op een patatzakskraan in België. Dat komt er al niet voor, dat geheim van de stille genieter. In de ongerechte natuur van de Friese wouden. Als de leer begint lopen. Dit bij is een stewardess, hè? Voor zijn stuurders, ja? Ja. Ja, dat geldt. Zeg, nou, hier nog wat, want ja, blijft alles is te lied zijn. Hoe mas wat heen gooien. Maar hier ga ik de mijn cd'tjes direct wat staan. Het voor de start van, ik wil een vergunning. Gewoon vergunning krijgen. Ja, Maar dat wil ik net. Ik wil vrij blijven. dat is dwarswezen. Ja, maar ik wil zelf brengen wat ik zelf wil. Ik wil net naar een radio een voetbaluitslag brengen. Nee, maar ik wil het net. Maar dat hoeft ik niet. Dat, Dat, doet Radio NL. dat moest toen niet. Ja, maar Radio NL doet dat ik niet. Nee, die had dus ik net. Maar ik wil net. Ik hier alles hier klaar lezen. Herman hier alles klaar voor mij. Verleden 10 augustus. Ik wil alleen de handtekeningen maar op te zetten. Ik kon het opsturen en ik kon draaien. Iedereen wil het spulje op heteld zetten. Nee, ik zei dat wil ik net. Ik wil draaien. Wordt net mij. Kom maar even met mij. Glas in de Haan had ik nog een winkel in cd's. En hij had eigen geword. Arie Bergsma. En het is van... Stille Genieter, STG. Alex, een omkesse van Romy. Ja. Stille Genieter. Reina. Stille Genieter. Ja. Titia, Stille Genieter. Ja. Zo, daar, hier maar krijgen we. Ik zocht beiden nog lezen. In hier wiet om in oren. Dat was de muziekskruin, hè? Hij Titia samen. Ik is muziekskruin. Nee. Maar we doen wel met beiden. Dus hij was steun nodig, hè? Tja, dit nummer vind ik zelf persoonlijk heel mooi. Ja, Els had een kind, dat sprak terug hoor. De man was in alle koer. Droeg waar en droeg wien en fietsen met hun laat. Van een stukje breed, maar in een gootje bij het paard. Om de zon te zeggen, de zomer. En zijn tweede fase weer het organiseren van geweldige piratenfeesten. Drogbezocht. Dus ik zie hier de met artiestengala in Harkema. En ik ben ik ontdraaien, hè? Maar ik zie die een politie en ik zie Jelle Rus nu komen daar. Nou, ze komen er zijn keer in, daar komt een goeie dag. Goeiedag. Nou, Elko zei ze me, du wist voor we komen. Ja. Dus dat is Jelle Russen, hè? Du wist voor we komen geweest. En ik zei, jawel. Ik zei, voor het kaarten, voor het artiestengala. Ja, natuurlijk. Nee, zei het. Dat wist voor beter. Och, heren. Ik zei voor het nieuwe album van Romy. Nee, zei er. Die zender maar dit zei. Die zei, mag maar in mij komen. Ik zei, nee. Ik zei, die ging net in mij. Ik zei, hoe ging het maar in? Ik zei, ik hou je klanten in de winkel. Dus hier keuren de gong in naar de hal. En bij mij, daar mijn zuster zit. Dus ik hut stappen. Dus ik ben hier achter bij de deur. En ik druk op een knopje en poetsen de zender is voort. Die valt uit.
En dat hier is een knap zitten. Die hier, mijn bouwer, die mooie wijstappen. Dus, hij komt er aanstoten. Hij zei, wat is dat? Nou, zei de politie, er is niks aan de hand. Gooisen is hier. Dus ik ging eruit, hij gaat achter naar het huis. Zeg je dat al, ja? En ik ga hier een tuinman. En ik ging naar de garage. En daar staat een fiets. En ik ga naar de zolder. Ik hou alles oorkoppelen, want zie me achter het longen, hè. Ik zag het spulstuk. En de tuinman die komt binnen. Ik zei, iedereen. Ja, ik ben achter het huis. Ik zei, maar dat ding gauw in de koffer van een Mercedes. Ik zei, maar voort. Dus mij, die doos die een beetje omkeer. En ik hoor die doos zijn uit. En dan staat Jelle van mij. Wat is dat, zei hij. Ja, ik zei, dat is een zender. Ik zei, die zet 007 hier neer. Maar mij ik dat zei, pakte die de fiets. En dan bleef die fietsen voort. Ik zei, je kan hem nou nog pakken. Ik zei, je mag hem nou pakken. Maar ik moet er niks met een meidje na. Ik zei, besjort maar. Je zult me, jongen. Je zult naar de zender. Ik zei, dat je er. Ik zei, ik kan hem nou nog pakken. Maar dat doet er net. Dat ik keur je. Zijn we mooi naar de winkel. Ik zei, net achter me komen. Ik zei, maar ik ga er niks met een meidje. Nou, en zo ben ik van de geweest. En dan ben ik vreesprut. Jelle Ruskin, dat wie de opsporingsambtenaar. En die zocht naar deze stewarders. Deze heb ik weer waarom gekregen. Er kwam 1200 watt over. Zullen we variak, dan kan ze hem opdraaien. Spanning op mij op jij. Dat ding, daar kwam 1800 watt over. En die 800. Toen naar de feesttent daar reden. En je vaart de Utrecht. Dus stapte het witte busje. Maar ik steek de hoorn op, ik zo, hé. En ik reed voort. Maar ze komen hier weer door. Ja, en gooit ze naar net. Nou, maar ja, ik zei je wel. Ik dacht, gooit ze. Ik met die had die dat even gefilmd. Als er even een mooi filmpje van maakt. Als je hier in Hoer bent. Wil ik dat later op DVD hebben. Ja, en hier moet ik de handtekening zetten. Ja, je moet de handtekening zetten. En nou moet ik er met een uur uit. Ja, je moet dus om. Dus hier trok de sleerkeuren daar en die had het even filmen dat die papieren en ondertekenen had. Zo zei die man, maar ja, ik mag er net op. Nou, ik zat wel een beetje door, wat maakt dat nooit? Wie ben ik gewoon mensen toch? En je door je moord. Maar dan ga ik mooi filmen, dus dan ga ik leer lezen. Dus dat nou, je denk je dat ook bewaren, dat vind ik zelf mooi. Voor mij was het Arrow Classic FM was dat. Ja. Arrow van de pijl. Arrow. Maar weet je waar hoor, we gaan even naar mijn antenne. We gaan even naar de antenne. Kom maar even mee. We zitten al over het werk in te praten. Dat is, ik ga de merken geen enkel dan. Ah. Dan is dat mooi. Dan word je de klep zien. Dat is dan mooi, hè? En dan stiert op merken. Dat is het merken. Ja. Verkepert het nog wat? Ja, redelijk. Ja? In een plak wat beter dan een plak. Ja. Zo, dan stel ik ridders aan en de mensen dat nou. Ja. Dan komt er waarom. Dus dat was het even zeggen. Mooi. Ja, zo. Zie je wel? Ja. Mooi. Nou, weet je wat jouw Russisch in me zei? Ik snap één ding niet. Ik zei, wat is dat? Dat Omroep Friesland jullie geen cent uitgeven om daar een programma te maken. Want er wordt meer Engels gedraaid of Friestalig. Met de woorden van Jelle Russen, niet van mij. Ja, maar die heel vaker net liep. Maar zo, dit is een ding, dat kan je jaren. Jij hier nu je hollen, je kan je programma volgen. Dus je kan het alle dagen volgen. Ja. Ja? Ja. Is dat de meest? Ja, dat is de maat. Dat is de maat. Als witte wolken drijven over het meer, dan komt mijn verlangen toch bij mij weer. Toen heeft dus zelf een handje opzet in cd's. Eerst plaatsjes en dus cd's om die dingen te meidjen, zeg maar zeggen, om u te gaan. Ja? Smiet dat wat op? In het begin was het heel best. Ja. We hebben vroeger mijn singeltje begonnen. Ik had Rommie, mijn vernield single. Nou, die namen we dan op. En
Ik zag meestal in de nummers uit. En dan gaan we naar de studio. Nou, dan ligt een singeltje bouwen, persen. Nou, Romy kan bij me de singeltje dan €1,50 kosten. Dan kreeg Romy zegt van €1,50. Ja? Dus, maar Romy koos ook altijd een goed verkeer op de bühne. Die namen ze mij. Die nam ze mee. Ja. Dus je kan mooi naar Romy daar voor, naar Romy het podium staan. Dan weer alle Ja. handtekeningen erop. Ja. Nou, en dat weer met de cd's later ik zag. En dan, maar dan ben ik Marco man, die kwam bij me, het Stadskanaal, die kust niet bij. Goedsen, wie hoeven geen cd's? Ik zei, wat nou weer? Nou, Romy verkoopt ze hier voor €15. Of €15. Terwijl een ander jongetje in barren had. Zie maar een jongetje in barren. Ja. Dus dan kan we... Ik heb net zien hoor. Nee. Maar ja, als je er op een bühne verkeerd je wil, maar jezelf weer. Ja, natuurlijk. Ja. Als witte wolken drijven over het meer. Dan komt Is het Romy maken of het Romy die maken? Dat, ja. Maar je dat zeggen, ja. Het is al je begang. Sta gewoon. Ja. Ja. Als ik die plaatsjes net draait hier van Romy. We hebben pro-artiesten al je lol komen in. En ik in Friesland. Dus zijn als toen oor je muziek over Romy. Want dan weer jullie een Romy draaien. Dat plugde ik zelf. Dus, maar ik zag de nummers dik uit. Wat ik zelf mooi vond. Wat ik verkeerd ik hoor. En de melodie van de plaat. Dat hebben we er dan. En ja, dus dat groeide mooi. Maar ik hier goede kunde, ik ben Omroep Friesland. Toen moest ik naar Omroep Friesland. Waar? Maar ik zei dan ook Romy maar. Nee, die mocht net mij. Ik zei maar die net mij. Nee, die mij net mij. Want ik wie een begrip. Ik zei, dat had ik mezelf net maken. Dat had Omroep Friesland niet aan de meesten. Ja, maar ik zat zelf bij als ik een begrip ben. Maar ik zou Romy net mij. Kom ik net. Nou, dan mocht Romy op eerst ik mij. Dan zei Romy wie ik bij Omroep Friesland kan. Romy weer een man. Die koest op boon. En Romy weer een echt levensgenieter. En daar koest ik net lol op verder. Nee, Romy die altijd mijn lach, altijd een goed zin. Ja. En als er ruzie met me is, dan is het hetzelfde niet. Ja. Het is een man, hij komt soms wel eens wat bord hoor. Maar dat meent ze net. Dat bedoelt ze net, maar dat zei het wat verkeerd. Maar het is verder, het is een oprechte man. Toen vreeg de met toen in Zout zie ik Berlijn. Kom voorbij me jongen. Nou, Romy, nou zij hier en 4 maand wij. Maar ik maak het praktisch alle weken naar Sint-Graafschip. Dat is ook al zij hier en 4 maand. Kom ik er nog. Dus we dat short van boven horen naar Zuider. Als die wordt horen. Dat is wel goed. Zullen we nou eindelijk die Mast even, ja. Even de zaak afsluiten. Je moet goed oppassen, hè? Zie, dat is met Maasteek. Zie, Christian. Zie, dan weer de kabels. Ja. Daar wijs, joh. Staat bij de mast op. Ja. Daar boven. En dan? Nou, zie, dan kwam dit in de caravan hier, die is die. En dan kon je zenden. Binnen kwart zit je weer een caravan. Ja. Dan komt je weg. Ik sluit ik al waarom ons dat west had. Ja. De mengpaneel was daar juist, die in dat hok staan. Ja. Die komen aan hier ik weer in. Ja. Ja. Dus in deze caravan die hier aan komt, dat is wel een mooi ding. Die komt hier te staan. Dan maak ik alles weer compleet, dat ik op mijn tijd 7 zenden kan. Wat ik net mee, maar dat doe ik al. Ik heb gewoon een dwangsommetje lezen van 44 toen. Ja, dat is hartstikke gevaarlijk. Ja. Maar krijg wat zeist, als er aan het meer best, wat was er naar mij? Nou, maar dus had die 44 toen nog wel.
Daar straks je me zijn wat mij dat wordt al een jaar. Dus dat is dan precies hetzelfde wat je doet. Oh net. Ja. Dat zijn we die singeltjes. Ja. Dus, ze daar krijg zijn, ik kom bij waarom, ik vier het net. Dan wist ik dat ik eruit halen wilde. Ja? Dan zet ik mijn BMW, die zet ik op die wei daar. Daar in de wei. Hier is geen huizen, maar dat weer toen een wei daar. Zet ik mijn BMW daar. Wie we daar ontzenden. Ja? Dus ik kom precies naar die politie naar mij daarin. Dus ik zei die politie naar mij daarin. Ik wacht je, 12 minuten, 13 minuten. En ik stap in de Mercedes en dan staan je wel 500 mensen. Wel 500. Die hele dwarsengel is zwart. En dan kom ik er aan, klakson aan. En zie je raar, stille genitter. Ik draai het in hem op. En ik zei, wat maakt dit hier? Dan maar rustig maar gooien. Ja, ik zei, mijn vrouw je lastig vallen. En ik zei, ik zit er voor zitten in Drachten. Ik zei, maar dat zei hier. U zei, excuses hiervoor, wie ik helemaal weg. Nou, dat soort dingen. Dan komen de politie hier. Steen je ook 500 mee. Worden de politieauto's pakken, worden de kop kiepen. Wat staat gewijzen? Naar de baan, hè? Mooi riedelletten. Vregen de politie maar. En er gebeurt niks. Zeg maar erbij voor. Koest je gewoon patat bij de wijsheid, hè? Staat er ook weer hier. Prachtig, prachtig. Ja. Hoe vaak heeft een boer dan? 22 keer. En misschien wel. Hoeveel haast aan boer te betalen totaal? Nou ja, sure. Die 22 keer rijden dat gemiddeld naar 500 gewoon. Nou, maar later weer misschien 8 tot 1200. Maar rijden maar 500. Dan pakken we 400 gewoon. Dus 400 gewoon een keer 22 keer. Ja. Of toen? Halve toen. Maar ik iedere keer een zender. Ja. Maar die namen ik mee. Ja. De platen net, woord was altijd de zender. Maar die moest ik weer bouwd worden, zo'n 150 gonen. 1000 gonen. Heeft hij in de bak zitten? Ik heb in de markt zitten, 2 maanden. 2 maanden? In Veenhuizen. Ja. Heeft een dwangsom van 44 toen? Ja, nou. No. Ik ga wel het 10 toeren betalen, want een Radio Telecoombed. Een bekeuring. En ik ga 18.000 om een advocaat betalen. Ja. Hoe die hier en daar iedere keer ontvechten best staat. En dus 28.000. En die dwangsom van 44 toen? Je leidt er nou op hierop. Ja. Maar dan mag je toch zeggen van, dit doe ik net weer. Ja, weet ik net. Ik sta er niet in bestel. Ik hou het eerlijk net. Ja, maar ik lees het nog uit. Ja, maar dat zeg ik net. Ik stap je net. Wat is dat? Ja, dat is gewoon, dat zit je in het bloed. Je zegt gewoon, ja. Ik wil aan elkaar weg hoe we waarom komen. Dat heb ik wel. Toen zei ik kom niet één keer waarom. Maar ik zeg nou, ik kom aan een keer waarom. Du bent een reële jongen. Ja. Ja. De wist precies in de maatschappij was dorst. Ja, hij heeft een prachtige handel op zich, prachtige feest georganiseerd. Hij heeft een hele mooie apparatuur, hij heeft een geweldige verzameling aan platen en cd's. Ja. Ja. En dat leest hij er heel door zelf in luizen. Nee, dat staat je ook dat net. Ik zie ook dat dit gewoon... Ja, net uit mat. Maar het is gewoon, je leest het jezelf op. Luister maar gezellig mee naar de stille genieten.